Het is weer dinsdag, het is weer Kelvin en het is weer tijd voor 4 uur filmpje van mij elke week op dinsdag party. Yo mensen, super tof dat jullie weer kijken. Ik vind het, ik zeg... God. Welkom. Het is weer een nieuwe dag. En dat betekent dat je er weer tegenaan kan. Ik ben momenteel in mijn eigen woonkamer. En dat vind ik prettig. Plant achter me. Bananenplant. Wat jullie niet weten, is dat deze bananenplant zelfs bananen heeft. Deze plant heeft banaantjes aan zich. Zoals je ziet. Dit ziet er niet echt uit als een banaan. Neppe bananen. Oké, goed. Jullie hebben natuurlijk één brandende vraag en dat is Kelvin. Wat heb je vandaag voor onze petto? En dat ga ik je ook nou gewoon vertellen ook. Potverdorie. Al die beesten. Ik doe één keer een raam open. Elk eend uit Amsterdam komt naar mijn huis. Ga weg, yo. Schreeuw weg. Ik ben 18 en dat betekent dat ik ben geboren in 1996 en dat betekent dat ik bijna jarig ben. Ik ben op 19 mei jarig, dames en heren. Zet het allemaal in je agenda. Als iemand vergeet dat ik jarig ben op die dag, oh, dan kom ik je opzoeken en dan ga ik unsubscriben op mijn eigen kanaal. Ik weet niet waarom ik dat zou doen, maar nee. Ik ben 18 en dat betekent dat ik al 18 jaar in deze wereld rondloop en dat ik dingen heb gedaan in mijn leven. Dit is echt een kutverhaal al, nu al. Ik kan nog niet helemaal spreken over vroeger, maar ik ga het toch maar doen. Met vroeger bedoel ik toen ik jong was. Jullie hebben geen idee waar dit naartoe gaat. Ik ga gewoon concreet zijn. Ik wil vandaag dingen... Fuck! Waarom kan ik niet tot een fucking punt komen, man? God toch, god. Ik ga het vandaag hebben over dingen van vroeger. Zo, Kelvin, dat was goed van je. Ik kwam een aantal dingen tegen op het internet waarvan ik dacht van... Yo, dit jongen, dit was zo vet vroeger. En waarom heb ik dit gewoon nooit meer gedaan in mijn leven? Bij een aantal kreeg ik zelfs een bepaald gevoel wat ik niet kan beschrijven. En een onbeschrijfelijk gevoel staat gelijk aan een onbeschrijfelijke poel. Nee, en ik weet dat de kans aanwezig is dat jij jonger bent dan 18... en daarom misschien niet meer weet wat dit allemaal is. Maar goed, weet je, we zijn hier allemaal om te leren. En ik draag er graag aan mij, hoor. Hè? Huh? Dus, ik ga 10 dingen opnoemen van vroeger waarvan ik denk dat ze vet zijn, ze hard zijn. En ik hoop dat heel veel mensen achter de computer zitten en denken van... No! Nee, oh motherfucker! Zo, man. Ligt niet aan jullie. Het ligt niet aan... Fucking mail! 10 dingen van vroeger waarvan ik hoop dat jij zegt... Damn, motherfucker! Nummer 1. Oh yeah, motherfuckers. Mielmonteur. Mielmonteur was het spel je wil niet weten. Nee, voor de mensen die het niet kennen, Mielmonteur was een spel. Je speelde Miel en je moest auto's repareren. En uiteindelijk kon je van een fucking wrak kon je een zieke bak maken die ziek snel ging. En het was fantastisch. En niks vergeleken met de games die er tegenwoordig zijn. Maar goed, dit vind ik dan weer jammer. Dames en heren, Mielmonteur was mijn mattie. Hij was de monteur van de auto's. Eindelijk iemand die gewoon weet hoe je een auto in elkaar zet. Fuck iedereen, we hebben Miel. En toen die game was geweest... En ik had hem helemaal kapot gespeeld. Toen ging de motherfucker werd commercieel. Vieze sell-out. Miel wou meer money pakken. Dus wat ging Miel doen? Miel bouwt een huis. Miel reist in een raket naar de ruimte. Straks gaat Miel nog beginnen met YouTuber. Hoe vind je die? Ik vind het jammer, man. Fuck. Sorry, buurman. Ik ben gewoon nogal gefrustreerd. Miel, smeerlap. Nummer 2 is het televisieprogramma Dragon Ball Z, motherfucker. Dit was waarschijnlijk voor veel van jullie voor jullie tijd. En ik verontschuldig me daardoor. Ik vind het jammer dat een deel van jullie er niet over me kan meepraten. Maar weet je, fuck it. Weet je, eigen schuld, dikke bult. Had je maar eerder moeten geboren worden. Mama en papa, I'm watching you. Dragon Ball Z was hard, maar Pokémon was harder. Waarom heb ik Dragon Ball Z uitgekozen in plaats van Pokémon? Oké, deze gaan we overslaan. Pokémon, dat was hard. Nee, wacht. Dragon Ball Z. Het televisieprogramma was vond ik hard. Maar op een gegeven moment dacht ik, oké, ze zijn weer 8 afleveringen, 1 gevecht aan het doen. Is goed. Alleen die games, jongen. Van Dragon Ball Z. Dat was sick, man. Dat was fucking hard. Ik kan er niet anders. Ik kan er niks van maken. Pokémon was ook leuk. Nummer 3 is iets wat jullie waarschijnlijk niet kennen. Vroeger waren er namelijk strips, en die zijn er denk ik nog steeds, van FC Knudden. FC Knudden waren witte mannetjes, die zaten op een sportvereniging en die waren zo fucking dom. Maar ze gingen altijd sporten, ik weet het ook niet meer precies. Maar op een gegeven moment kwam er een game van FC Knudden. En dat was volgens mij op een floppy disk. I'm telling you, motherfucking floppy disk. Maar je kon letterlijk alles doen. Je kon speerwerpen, je kon wielrennen, je kon fucking veel dingen doen. Ik vind het lastig om erover te praten als ik het idee heb dat je niet weet wat het is. Fuck jou, ik ga wel door. Nummer 4 is echt een spelletje, het is geen televisieprogramma, het is namelijk Snoep, het zijn de Lange Jan. Ze zijn er nog steeds, ongetwijfeld, dat kan niet anders. Maar ik denk dat als een moeder van je beste mattie op de basisschool tijdens het kinderfeestje van het zusje
van de vader van je beste Mattie, die naast hem zat in de klas en tegelijkertijd blokfluit speelde met de lerares, die tegelijkertijd ook nog lesbisch was, met een bak snoep aankwam. En er zat een lange Jan in en 10 andere soorten snoep. Oh, jij pakte die lange Jan, nog steeds. Je moeder pakt ook mijn lange Jan, als je begrijpt wat ik bedoel. Ja, ik kan niet zoveel vertellen. Ik hoop dat je dit paadje zag en dacht van, yo man, ik heb zin in lange Jan. En dan de snoepvariant en niet de geslachtsdelen variant, want dat zou onverantwoordelijk zijn. Dus laat het gewoon maar bij snoep houden, oké? Nummer 5, we zijn nu op de helft. Yes, lekker bezig, Kelvin. Bah! Dit is een boy, die heeft het vast maar mij niet uit. Het gaat om zijn potkapsel. Damn, motherfucker. Grapje. Het gaat om de super. De dingen die hij vast heeft. Super Soakers. Ik weet niet eens of. Zo, man. Ik weet niet eens of kids tegenwoordig nog met super. Ik denk wel dat ze Super Soakers hebben. Of Super Soaker apps. Jullie kids van tegenwoordig hebben alleen maar apps. Ik kan niet tegen. Toch wel? Daarom kijken jullie mijn video's. Nee, voor de mensen die niet weten wat een Super Soaker is, dat kan ik me niet voorstellen, maar ik ga me toch even uitleggen. Het was een waterpistool, maar dan 10 keer zo groot als een normaal waterpistool. Je moest hem opladen. Door te pompen, zeg maar. En dan kon je spuiten. Maar je kon ziek ver spuiten. Zo, dit is zo fucking fout als je er op deze manier over praat. Je had, zeg maar, zo'n hele grote had je. En die moest je dan opladen. En als je dan lang genoeg had opgeladen, dan spoelt die kever. Echt niet normaal. Ga door. No! Nummer 6 is denk ik mijn favoriet. Het is een spelletje. Het is namelijk Freddy Fish. En bij Freddy Fish, dat was een spel. En als je erover nadenkt, je hoefde eigenlijk vrij weinig te doen. Het enige wat je moest doen is klikken. Dus je moest gewoon klikken waar het kon. Het was echt moeilijk, maar fucking leuk. Je moest als Freddy en zijn Mattie, haar Mattie. Was Freddy een meisje? Is Freddy Fish a girl? Freddy Fish was een meisje! Fuck! What the fuck? Wat gebeurt hier? Luister, Freddy is van geslacht verwisseld na het eerste spel. Waarom? Waarom zorg je ervoor als gameontwikkelaar dat je een meisjesvis hebt in het eerste deel en het tweede deel is de man? What? Fucking hell, ik heb nog wat geleerd ook vandaag. Kortom, Freddy Fish, of het nou een man was of een vrouw, dat is echt leuk. Deze ga ik jullie niet laten zien, ik ga het hier niet over vertellen, ik ga hem jullie laten horen. Daarom, lol, ik heb hier de Spaanse versie. Kortom, Rocket Power. Boogity, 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 boogity. Ik denk dat er niemand was op die leeftijd en nog steeds die niet graag het leven wil van de Rocket Power team. Mensen, kids. Ik denk dat als jij mij nu zou vragen, Kelvin, wil jij Otto zijn voor de rest van je leven? Fuck ja. Yeah. Zij konden zieke stunts. Ze konden skaten, ze konden surfen. Elke GoPro. Ze waren gewoon de voorloper van de GoPro. Oh man, dat zijn alleen maar lepers. Ze aten ook echt alleen maar patat en burgers. Fuck, ik wil echt dat leven, man. Oké, fuck de televisieprogramma's. Fuck de games. Fuck de lange Jan. Dat zou ik niet op die manier willen zeggen. Maar goed, ik heb nog één. Eén, ik laat hem gewoon zien. Dit is hem. Er zijn twee soorten mensen in de wereld. De ene groep is de grootste groep van kids die deze shit nooit meekregen naar school als ze jarig waren. En dan heb je die verwende, kleine, minimale groep van verwende kids die elke keer als een kind jarig is, geven ze dit mee. Het was een soort van worstjes met een soort van dingen erin. Maar dit was zo speciaal omdat het nooit op school was. Alleen 3, 4 of 5 keer per jaar waarin dat verwende kind uit je klas inderdaad deze dingen meenam op zijn verjaardag. Ik denk dat er niemand was, ooit, op de wereld, op de basisschool, die deze shit niet lekker vond. Tenminste, vegetariërs. Laat me zitten. De volgende is niet mijn favoriet. Nooit begrepen. De Furby. Een Furby was een machine, een robot. Het was een robot, dames en heren. Even, hallo, mensenrechten. Zijn mensen niet goed genoeg? Een robot in de vorm van een plusje beest. Die kon knipperen, die kon slapen, die kon janken. En dat was het. En de batterijen waren altijd op. Niet dan janken. Het is tijd voor de allerlaatste, nummer 10. En ik ga er niet omheen lullen. Het zijn rozijnen in dit pakkie. Hard, jongen. Zo. Het was echt fantastisch. Jullie kids tegenwoordig worden helemaal lekker gemaakt met allemaal zoete meuk. Maar vroeger, toen ik nog jong was, en dat was nog helemaal niet zo lang geleden, had ik gewoon rozijnen. Nee, dat was lekker, man. Ik vond die echt lekker. Oké, dames en heren, dat was de video van vandaag. Ik hoop dat jullie hem een beetje leuk vonden. Ik heb mijn jeugdsentiment en mijn nostalgie weer naar boven gehaald. En dat vind ik toch wel mooi op deze zondag. Dinsdag, sorry. Mocht je het nou heel jammer vinden dat deze video klaar is, weet je, sorry daarvoor. Maar je kunt abonneren op mijn kanaal. Dat kun je graag.
gratis doen. Kost helemaal niks. Je klikt op abonneren. En dan ben je elke week op de hoogte van een nieuwe video. En dan kunnen we elkaar vaker zien. Want als je vrienden bent, dan zie je elkaar vaker. Hoop ik. En mocht je me nou verder nog willen volgen, dat kan. Dan kun je op Instagram volgen. Dan kun je op Snapchat volgen. Dan kun je op Twitter volgen. Ook al is Twitter gewoon dood. Maar dat maakt verder niet uit. Snapchat is lachen. En dat was het, denk ik. En laat in de comments even wat dingen weten van vroeger die jij herinnert, die ik nog niet heb behandeld. Zodat we allemaal een soort van nostalgie-orgie kunnen hebben. Oké, het is tijd om te gaan. Doei! Ook lekker buiten zitten. Groeten Thomas. Ben je lullig dat je op deze manier een vrouw...